Nader onderzoek, sterfgeval CMC. Gisteren stonden 2 partijen voor de rechter. Het gaat aan de ene kant om het ziekenhuis, aan de andere kant om de familie van een vrouw die in maart 2020 is overleden. Het gaat om mevrouw Engelhart, die is overleden na het indienen van een injectie. En volgens haar familie, vooral haar zoon, zou er sprake zijn van een injectie die fataal zou zijn geweest en die nooit had mogen worden gegeven. Tijdens de zitting stonden de partijen tegenover elkaar en is uiteindelijk bepaald dat er een derde laboratorium zal worden ingeschakeld om te onderzoeken wat er daadwerkelijk in de vloeistof en in de injectie zat die bij het slachtoffer werd gebruikt. Alleen op die manier kunnen beide partijen vrede hebben met deze zaak. Het gaat om het feit dat bij een onderzoek bleek dat er calciumchloride in de injectie zat en dat die vrouw daardoor is overleden. Maar om welke hoeveelheid het gaat, dat wordt nog betwist door beide partijen. De beide partijen zijn overeengekomen dat ze over 2 weken samenkomen om te zien welke oplossing ze hebben.